Ik zet er een stempel op. Dat is tot en met 26 april nog geldig. Hè? De Lekkerbek. Waar ken het net? Een begrip in Dokkum en omkrieten. Na 15 jaar binnen Wiebe en Sietske Nicolai in kwarten net met de sjen in haar Vestaria. Want het had na al die tijd wel mooi west. De horeca is zwierwerk, zwierberoep hebben wij. We hebben het hier bijna 15 jaar lang gedaan, maar ik doe het al sinds mijn 15e. En ja, wij vinden het wel mooi west eigenlijk zo. Net sinds dat het dreig is, stiert het stel wel achter haar besluit. Ze krijgen een soort stiepe van gossen en nemen dan ook maar een glimlach afskiën. De wolskoft onuitdacht, dat klopt. En, maar ja, als dan een keer de beslissing neemt, dan viel het ook wel goed, bij mij tenminste. En ik merk dat wij het bekendmaken gaan aan de gasten die hier altijd komen. We hebben een hele soort vaste gasten, dat mensen er heel erg op reageren. Van vreed 1 april al zullen de nieuwe eigenaars onder slag. Werd toch Wiebe en Sietske de zaak los laten kennen. En ze zoeken ook alweer een beetje vooruit. We gaan net achter de geranium zitten, we willen nog wel wat doen. Net meer, ik denk net meer dat het horeca wordt, maar we willen wel een beetje actief blijven natuurlijk. De Lekkerbek staat bekend om haar vaske fisk. En dat zal ook in een nieuwe zaak zou blijven. Die lekkere fisk. Dat is wat Wiebe wel wat missen zal. Ja, ik ben toch wel een visliefhebber en echt lekker vers kabeljauwtje, dat is toch wel een ding. Dat zou ik zeker missen.